Stylos barbecue. Coke, Stylos the sweet chili. Coke, sweet chili. Coke barbecue. Yeah. Stylos. Yes! Coke, wait. Stylos. Ding ding ding. Butter flavor. The pink cup. Just. Seafood. Coke, yes. Snake tomato. Yes. Yes. Guys, so today I'm gonna make a video. It's gonna be Guess the Chips Essay Edition. Bruh. Wait. Do not listen to anything that this guy is saying, because he did a horrible job at explaining about what today's videos is going to be about. Today, me, Darren aka Sibilbil, and Tristan aka Load Shedding sa broer, we're just going to be guessing the cheap chips. We're going to guess the flavors and see who gets the most flavors right. Okay, quiet. Before you win, everyone will ask you, why are you working so hard? And after you win, everyone will remind you, you got lucky. You see, the thing is, first they doubt. Before the victory, your hard work will not make any sense to most people. They'll ask you, why on earth are you trying so hard? Why can't you relax? Why are you not normal? The truth is, they don't see the vision of life that you're chasing. Nee, zomaar uitgekat video nog zien. But Margie. Are you horrified? Okay, first ticket. Can have yung binnenskimmel aja. Kom die chips aan. Die chips aan hier. 1, 2, 3 start. Dat is een nieuw bakkie. Een nieuw bakkie. Eet. Die langer je vat. Ding ding. Kom next one. Darren net yan. Pause lang na. Oh. Kom. Smijt dan nou Darren, je moet een pakje chips aan uitkies. Barwa, nee, ik heb het gezien hoor. Ik zou wat ik zie. En bij jullie maar wat de flavor is. Kaya jala, el tak siap sasin mas no. Ibayan Ook goed zo, bij je niet. Ik voel dat het is. Zullen we maar beginnen? Seafood. Zus, die seafood. Is het weg? Wrong. Kops, yes, ik Kops. Snake tomato. Yes. Yes. Kailan kong itlog ano siya? Si chips jala. Wat is flavor dan weer? Ito yan ang buwan ko. Yan sa Die broer was nog beter van die boene. Hij flavor wat van die eerste ene is nou, hij weer achter hem niet kiel. Ons gaan maar begin. Jala is biniano, paas ka na pendera. Wacht. Yung buwan na sini. Geef alle chips Ben. Aku moet net zoals altijd gaan niet vatten. Dat is de even noem mijn bord. Mahal po. Lele aan, hij kan denken. Oké. Kom Darren. Yan, 2, 3. Kaas. Kaas, cheese en onion snake. Ja. Nee. Yes. Ding. Si chips jala. May nakan. Nog. Ik denk jullie gaan die flavor krijgen, niet brother. I don't Want die is know. like zoals een chip wat bij bekend geweest is. Binnen een funnel, brother, van je chip. Chicken. Close. Ja, hij is amper, hij is close bin. Bela nog een, ik kan hem weer in de bak zetten. Chicken din. Nee, zo zijn product.
Wat zijn ze? Oké, gaat Ze is klaar die video. Wat zijn ze? Ik ken haar dit als ze niet zo smart. This was one of the most popular chips. Ik kan niet op zijn It naam. was the first new flavor of this specific brand. Gele hint, Kayla. Gele hint. Kan niet. Ik Dat kan is de niet. bekendste chips. En die Kia chips ook op. Ik weer kan niet chips. Kilo het. Kan bij je die chips ook? Cheese en onion. Nee. Ik kan zeggen, nee, ik ga niet zeggen. Ben, het is chicken. Ben was het is chicken, hè, maar dit is nog een ander stukje bij. Als je die brand van mij kan geven, kan zeggen wat de chips is het. Vegan, niks, whatever. Dan gaan jullie punt krijgen. Hasai, ding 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 ding. Ga je eigenlijk een half point geven, like, dat is chicken en dat is choppa. Dat is peri peri, dat is choppa peri peri chicken. Ja, dan weet je dat het chicken met hij was. Zei je dit te kijken? Is het weer tussen? Is het weer weer? Bijna. Hij pakt eens wat fokus net zodat je kan. Hij spreekt je maar aan. Chips jala. Is dat veel, hè? Ben het klein gevonden? Seafood. Yes, ben je vanaf? En nog steeds moest ik. Ons moet jala. Ben, Darren, je moest ik ze liggen. Rino was die petes gone. Kijk, jala. Wacht. Hasai. Ben je terug hier op de chef en dan moet ons gaan. Ja, mijn bro van hoor maar goed erin. Ik zeg 1, 2, 3 staat. Hasai chop. Hasai chop. Wait. Hasai. Stylos, babi. Koop, Stylos de sweet chili. Koop sweet chili. Koop barbecue. Ja, Stylos. Yes! Hasai. Barbecue, ne? Yes! Stylos. Woe! En ben je dit ding? Kijk daar, Anna. Die man zou Kom nou. Kom in. Away, mensen. Ken ik alleen hier? Ik ken net iets niet. Alle gaan niet eens het kennen. Hulle gaan hem ken, Darren gaan die waak. 1, 2, 3. Pop. Wait. Dat is Stylos. Stylos, die blauwe. Die pink. Ben Saus! Yo! Nee, ik vat. Dat is echt friet. Oh nee, waarom denk ik precies met van Ben net aan chillen? Okay, so now we made it like this round is going to be for 3 points. There will be 2 different flavors of chips put in each one of our hands, and we must guess both flavors to get 3 points. Okay. Jesus. There's a confusion there. En van wat zit die auto in je mond? Snacky cheese and onion. Snacky rooie. Snacky tomato. Ja, is cheese and onion. Ik prooi cheese and onion. Kayla, Cheese en onion, snacky rooie. ja, au, Ben! Die man is warm, hè. Zeker, zij krijgt 1 punt, hij krijgt 3 Dat krijgt punten. 2 punten. Maar, Uitgezet. Hij heeft redelijk uitgezet. Waarom? Hij ligt. Hij heeft eerst gezeten, zeker. ik ga maar morgen zeggen. Say guys, bye.